Welkom in de Toetsstudio. We hebben vanavond denk ik een fijne ontdekking voor u. Een trio Brusselse muzikanten. Las Lloronas. Ik ben er zelf ook benieuwd naar, maar Las Lloronas zijn drie meisjes uit Brussel, Amber, Soura en Marieke, en ze hebben elkaar 4 jaar geleden op straat leren kennen. En je mag dat letterlijk nemen op straat, want het waren 3 straatmuzikanten en dus nu een trio. Goedenavond, welkom meisjes. Amber, eerst en vooral Las Lloronas. Mijn Spaans is zeer triestig, wat betekent dat? Las Lloronas betekent de huilers. De huilers, oké. Okay. En maken jullie dan droevige muziek of waar slaat die naam op? Melancholische muziek en vooral muziek die vanuit de tenen of zeg maar authenticiteit is iets wat we nastreven. En Las Lloronas, dat zijn in vele landen gebeurt het nog steeds, maar ook vroeger waren dat vrouwen die gingen huilen op begrafenissen, vooral vrouwen, en die daarbij de emotie hielpen, een plaats geven of zeg maar dat die er mocht zijn van de familieleden. Oké, je zegt nostalgische muziek, maar welk genre of zo ongeveer mogen we verwachten? Ja, het is niet alleen nostalgische muziek, maar het is een mix van traditionele akoestische muziek en slam poetry. Oké, En jullie doen het ook in verschillende talen, hè? Welke talen zitten er zoal tussen? Ja, dat klopt. We hebben verschillende nationaliteiten of afkomsten en we zingen in het Engels, Spaans, Hebreeuws, Frans en Arabisch. Dus ik moet ze zelf nog even... Nee. Ja. Okay, je zegt, jullie hebben verschillende afkomsten. Jullie zijn alle drie niet uit Brussel. Waar komen jullie dan vandaan? Soura is half uit Brussel, in Brussel opgegroeid. Haar vader is Amerikaans. Marieke komt uit Duitsland. En ik ben Spaans en Nederlands. Oké, jullie hebben elkaar dan leren kennen op straat, muziek spelend. Hoe is dat gegaan, Amber? We hebben elkaar eigenlijk leren kennen in Maastricht. We hebben daar samen gestudeerd, maar dat is al 7 jaar geleden. En toen hebben we weer elkaar gevonden in Brussel, inderdaad. En zijn we begonnen op straat te spelen. Doen jullie dat nog altijd? Soms. We vinden het inderdaad... het is een heel interessant publiek en zeg maar podium om te spelen... Heel divers en heel, heel leuk om te doen. En we doen het nog wel. Als het mogelijk is, doen we het steeds minder. Maar ja, als het kan, heel graag. Ja, ik woon zelf in Brussel. Daar lopen soms wel rare types rond. Is dat soms niet, hebben jullie al die gekke situaties tegengekomen als je staat te spelen op straat? Zeker. Van alles. Heel veel mensen die met je willen praten of in het midden van een nummer ook iets willen zingen of van alles. Maar dat is juist inderdaad het mooie. Ook als ons eerste cd'tje heet Take Space. Dus dat was een beetje onderdeel van de oefening voor ons in dit project. Om ook als jonge vrouwen op straat in het publieke sfeer zeg maar plaats in te nemen. Oké, ik beloof dat ik zelf niet mee ga zingen. Maar heel kort, wat doen jullie in deze toetsessie voor ons vanavond? We gaan 3 nummertjes spelen. Het eerste heet Prayer. Het tweede heet Maria la Portuguesa. En het laatste heet Lágrimas. En dat zijn alle 3 van ons nieuw album, Soaked. Perfect. We gaan ernaar luisteren. Las Lloronas, live. So far, you see the sky, you cry, you don't know why. Is it joy? It happens as the rainbow makes you feel high. So far, you see the sky. Thank you.
laissez ma ségagaye. Eloïs ma yegagagé. Mimini, Michael, Missouli, Gabriel, Milefana, Uriel, Michoai, Raphaël. Ome al Roshi, Ome al Roshi, Ome al Roshi. Shechi. Shechina, tegegegei, ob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 
Nina Del. Los ojos rojos de llorar o de fumar y el pecho roto por lo que no pude abarcar. Yo soy mujer y en mi cuerpo me metieron este mito que me cuenta y que me dicta que a ti te necesito. Estela cadente mirando siempre al frente, la nariz apuntando a la meta que tengo en mente, y toco piedra porque me toca vivir, porque vivo lo que me queda por descubrir, y estando contento o descontento, pero no me atormento, no. Bechem, Bechem. Desde Ayamonte hasta Villa Real, sin rumbo y por el río, y entre suspiros una canción viene y va, que la canta María al querer de un andaluz. Es la agonía que tiene el sur. Ah.
yo te acompañe, luna, luna nueva. Tabarap, tap, tap, taray, tabarap, tap, tap, taray, tabarap, tap, tap, taray, tabarap, tabarap. Quand s'éteint le feu, sa fumée brûle mes yeux. En larmes, me voilà attendrie par la mort. Je me vois renaître, m'envoler par des fenêtres rouillées par trop de peur et de leurre et de cœurs aigris. Ne sais-tu pas que l'ogre rapetisse quand tu t'approches de lui? Lágrimas, hablando, que no importa dónde. Grimace masque nos peurs. Loyale ferveur, nous nous cachons à grands pas. Nous nous voilons la face et ça efface notre compas qui fait qu'on passe à côté d'une vie entière. À la place, laissons couler la rivière, laissons couler la rivière, laissons couler la rivière. Dans mon corps, le feu s'agite. Laissons couler la rivière. Dans tes larmes, mes peurs s'abritent. Laissons couler la rivière. Je ne sais même plus où j'habite. Dans mon corps, le feu s'agite. Dans tes larmes, mes peurs s'abritent. Je ne sais même plus où j'habite. Dank jullie wel. Heel mooi. Las Lloronas live. Morgenavond komt School is Cool hier spelen. Maak er een fijne avond van.